Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En belangrijk nieuws komt vanuit Nieuwpoort. Daar zitten een aantal bewoners al 11 dagen zonder stroom. En omdat ze niet zijn aangesloten op de waterleiding, maar zelf via een pomp het water moeten verkrijgen, zitten ze dus ook al 11 dagen zonder water. Het is een hele betreurenswaardige situatie. Extra sprak vandaag met enkele bewoners en die geven aan dat er een conflict is tussen Santa Barbara Real Estate en Aqualectra over een formator die nu niet werkt en die opgeknapt moet worden. Maar omdat er geen akkoord tussen die twee partijen is bereikt, zitten de bewoners dus al 11 dagen zonder stroom en zonder water. En dat is een situatie die natuurlijk niet nog veel langer voort kan duren. We hopen later meer duidelijkheid hierover geven en hopen ook aan te kunnen geven wanneer het probleem wordt opgelost. CFT wil uitleg over aanschaf Campo Alegre. Dat is nieuws van de voorpagina van de Extra vandaag, omdat het College Financieel Toezicht om duidelijkheid heeft gevraagd over een investering die de regering van Curaçao heeft gedaan. Eerder dit jaar is er 7 miljoen gulden toegevoegd aan het budget voor beschikbaar kapitaal voor de aankoop van gebouwen. En het CFT wil daar meer duidelijkheid over krijgen. 26 september van dit jaar heeft de regering van Curaçao minister-president Gilma Pik-Pisas gemachtigd om deel te nemen aan de veiling van Campo Alegre. Daarmee heeft de overheid voor 8 miljoen gulden 3 percelen gekocht op het terrein van Kunuku Hatun en Cerro Fortuna. In eerste instantie verklaarde Pisas dat de regering van Curaçao het gebouw heeft gekocht, maar dat dit niet betekent dat Campo Alegre opnieuw als prostitutiecentrum zal worden geopend. Het CFT wil vooral weten waarom en waar het geld vandaan komt. En het geld lijkt nu afkomstig van het ministerie van Financiën. Aandacht voor illegale arbeiders. Daarvoor vraagt Human Rights Defense van Curaçao. Het is vandaag VN Mensenrechtendag en Human Rights Defense Curaçao besteedt daar aandacht aan. Volgens de organisatie is er momenteel te weinig aandacht voor de mensenrechten op Curaçao. Er is een onvoldoende balans in het vreemdelingenbeleid. Er zijn schrijnende gevallen van gevangenschap, zelfs voor minderjarigen. En Human Rights Defense Curaçao pleit er daarom voor dat er meer aandacht komt voor de mensenrechten op Curaçao. En dat iedereen op de hoogte moet zijn van fundamentele rechten, politieke, burgerrechten, sociale, economische en culturele rechten. Dan meer aandacht voor de erfgoedlijst. Vorige week heeft minister Cooper van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning aangegeven dat hij zich afvroeg wat de meerwaarde is van de UNESCO Werelderfgoedlijst. Daar is toen veel kritiek op gekomen en nu heeft ook de Fundación Pro Monumento, kortweg Promo, een brief geschreven. Daarin hekelen ze de uitspraak van minister Cooper en benadrukken dat het onbegrijpelijk is dat de minister verantwoordelijk voor het gebouwde erfgoed de waarde van onze werelderfgoedstatus in twijfel trekt. Volgens Promo zal Curaçao meer moeten doen om de werelderfgoedstatus actief te promoten. Een gemiste kans gezien het toenemende aantal toeristen dat geïnteresseerd is in meer dan alleen zon, zee en strand. En volgens Promo is de status van de Werelderfgoedlijst een eerbetoon aan het bloed, zweet en tranen van de voorouders van Curaçao. Geld voor verbetering functioneren overheid. Dat is een bericht van de minister Ornelio Kit Martina van BPD, Bestuur, Planning en Dienstverlening. Hij is in Nederland en heeft daar een akkoord ondertekend waarbij er 1,5 miljoen gulden vrijkomt voor het verdere traject voor het verbeteren van het functioneren van de overheid. Het VFO-traject, moet het goed zeggen. Ook is er een ondertekening geweest voor meer samenwerking met de Vereniging van Nederlandse Gemeenten. Doel van de 1,5 miljoen voor de VFO is om te zorgen dat de functioneren van de overheid richting de burgers toe verbetert. Opnieuw overval juwelier. Afgelopen weekend vond een overval plaats in Punda. En die overval deed heel veel denken aan een overval van enkele maanden geleden. 2 mannen op een scooter renden na aankomst bij juwelier Milano naar binnen, waar ze de vitrinekasten met goud insloegen en er met de buit vandoor gingen. Er zou veel goud zijn buitgemaakt. Na de overval vluchtten de daders op een scooter richting Scharlo.
Op Berg Altena werd de man aangehouden en die leek in eerste instantie met de overval te maken te hebben, maar is later vrijgelaten. Er wordt dus nog gezocht naar de overvallers. Een hit-and-run overval was enkele maanden geleden ook al een groot item, omdat het zomaar gebeurde op zaterdagochtend in Punda tussen het winkelende publiek. Dan is er een man opgepakt voor het mishandelen van pastoor Baak. Dat is de pastoor van de kerk bij Westpunt. Ook veel om te doen afgelopen weekend. De pastoor had de man aangesproken op het stelen van ramen die voor de kerk beschikbaar waren. De man sloeg daarop de pastoor, mishandelde de pastoor. Dat leverde veel aandacht op in de pers, sociale media. En de Extra weet vandaag te melden dat die man inmiddels gearresteerd is. Maar het feit dat iemand goederen steelt van de kerk is voor velen bij ons al onbegrijpelijk. Maar daarna ook nog een pastoor mishandelen is wel een hele grote stap. De man is opgepakt en zal dus nu door de politie verder behandeld worden. Dit was het belangrijkste nieuws. Even reclame en dan hebben we nog meer nieuws voor u. Eigenlijk ook heel belangrijk nieuws. Familia Coopera, Saco Censo 23 tapahan un vista total, correcto y anónimo de tu habitante y vivienda. Después que un encuestador visita bo familia y vos llena gente e encuesta junto, te pega un sticker na un caminho visto parte pa fora de bocas como prueba que bo hogar ta conta. Familia Coopera ahaya ng sticker y nang ta contento paso nang cumpli. Y tate aquí 10 años trobe lo bin el siguiente censo. PCI e familia que a Coopera. Abo también. A la vez, familia Coopera ta contento de por ayuda informar abo. Danke de antemano de parte de CBS y censo 23. Panosa con nosta. 3 lichamen bij Aruba ontdekt. Dat heeft de kustwacht op Aruba vanochtend bekendgemaakt. Er is nog onduidelijk of het aantal zal toenemen. Maar de kustwacht heeft 3 lichamen aangetroffen in de zee. Het gaat er allemaal om dat er een melding kwam bij de Arubaanse politie dat ongedocumenteerden aan land zouden zijn gekomen in het gebied van Vader Piet. 2 personen hebben een verklaring afgelegd dat ze met een boot waren gekomen, maar dat deze op zee is omgeslagen. Onmiddellijk heeft de kustwacht een eenheid aan land gestuurd om het gebied te verkennen. Bij aankomst ten noorden van Aruba hebben kustwachtagenten 2 levenloze lichamen in zee aangetroffen. Daarop werd verder onderzocht, onder meer met een helikopter. En er werd nog een lichaam aangetroffen. In totaal dus 3 lichamen aangetroffen en 2 mensen die het levend ervan af hebben gebracht. Die hebben een verklaring afgegeven aan een bewoner in het gebied en zijn daarna vandoor gegaan. De zaak is momenteel in onderzoek. En dan een heel ander onderwerp van Erika Wever. Die heeft een urgente oproep gedaan aan Caribische gedupeerden binnen het Koninkrijk. Die te maken hebben gehad met de kinderopvangtoeslagenaffaire. Ze moeten zich melden voor het eind van het jaar, 31 december. En dat is belangrijk omdat die mensen die slachtoffer zijn geworden van de kinderopvangtoeslagenaffaire recht hebben op begeleiding en op erkenning en op geld voor het leed dat hen is aangedaan. Maar daarvoor moeten ze zich wel aanmelden. Zo legt Erika Wever uit. De kinderopvangtoeslagaffaire is eigenlijk een schandaal in Nederland betreffende kinderopvangtoeslag. En de ouders die in het verleden gedupeerd zijn en waarbij de belasting onrechtmatig gehandeld heeft in het terugvorderen van eigenlijk de toeslag die is toegekend en de ouders daarmee in de problemen heeft gebracht. Ja, want eigenlijk Nederland, simpel gezegd, de overheid in Nederland heeft mensen gedupeerd. Ze zijn uitgegaan van een soort slechte intentie van mensen en achteraf bleek dat helemaal niet terecht te zijn. Klopt, bleek het helemaal niet terecht te zijn en bleek het dat eigenlijk de Belastingdienst gefaald heeft in de mensen aan te merken als fraudeurs. Daar kwam het op neer, want er kwam een vinkje achter je naam. Eigenlijk dat je een fraudeur bent en daar wist jij niks van. Maar dat gaf wel zeg maar de reden
dat je eigenlijk, de vermoeden dat je had van er moet toch wel iets aan de hand zijn. Want dit Ze klopt zetten niet allemaal een vinkje zomaar voor niks. Dat was de Nee. achterliggende gedachte. Dat maar was de achterliggende Het was gedachte. wel voor niks. Ja. In Nederland speelt het al heel lang, maar er zijn ook veel mensen van Curaçao die in Nederland het hebben meegemaakt, maar inmiddels weer op Curaçao wonen. Klopt. En daar bent u naar op zoek. Ja, daar ben ik naar op zoek, want heel veel mensen zijn gevlucht. Niet alleen naar de eilanden, naar de Curaçao, maar die zijn ook gevlucht naar het buitenland. Allerlei andere landen. Hè. We hebben Zuid-Amerika, mensen in Midden-Amerika, Amerika, Canada, Brazilië. Ja, je hebt mensen overal. Maar er zijn veel mensen teruggekeerd naar de eilanden. En er zijn zeker 100 plus gedupeerden die ze nog niet kunnen bereiken. Ze weten dat die mensen gedupeerd zijn, maar die hebben zich nog niet gemeld. Of ze weten niet waar ze zitten. Dus daarom is het belangrijk en daarom deze oproep van mensen, kom op. 31 december is de deadline. Voor die tijd moet je je gemeld hebben. Het is een harde datum. We hebben geprobeerd om dat toch te verschuiven. Maar dat is niet gelukt. Maar 31 december, voor die datum moet je aanmelden. Want in 2024, al ben je gedupeerd, dan heb je geen kans meer om erkend te worden. Want ja, helaas pindakaas. Erika Wever van Minorities KOT CAS legt uit dat mensen zich kunnen aanmelden via de site van OTB, dat is het ondersteuningsteam buitenland. En ook bij de vertegenwoordiging van Nederland bij Scharlo of bij Erika Wever zelf. Of via de site van de Belastingdienst UHT met een terugbelverzoek. Heel veel mogelijkheden om zich aan te melden, maar dat is in ieder geval belangrijk. Ook wordt er een conferentie gehouden voor alle mensen die zich al eerder hebben aangemeld en die meer willen weten van het traject wat er nu gaat gebeuren met de mensen die slachtoffer zijn geworden van de kinderopvangtoeslagaffaire. En die conferentie is morgen bij Avila, zo legt Erika Wever uit. We zitten in de La Belle Alliance. We hebben onze breakouts in verschillende andere zalen. En ja, we maken gebruik ook van de café, van onze borrel die zal hier buiten zijn. Dus ja, eigenlijk heeft Avila ons de mogelijkheid gegeven om heel veel te doen. En daar gaan we gebruik van maken. En hoe kunnen mensen zich daarvoor aanmelden? Mensen kunnen zich aanmelden voor de conferentie via minoritiescas@gmail.com. En dat is minorities, dat is echt MINORITY-S, CAS, CAS@gmail.com. En anders kan je gewoon een appje sturen of bellen. Mijn telefoonnummer is 514-6883. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. Als u ons via Facebook bekijkt, druk dan op volgen. Als u ons via YouTube bekijkt, druk dan op abonneren. En dan zien we elkaar morgen weer met meer nieuws. Ik hoop dat u er dan weer bent. Tot ziens. Dag.